Stadscafé Artisante of lifestylewinkel Section 22. Bekende plakken op de ziel. Maar wisten jo wel dat je er eertijds een apotheek in ziet? Lisette Meindertsma en Piet de Haan hel je alle informatie over de apothekers van de oude eeuwen van Dokkum naar Boppen. En dat resulteerde in een boek. Het geeft je wel een heel mooi beeld bijvoorbeeld van de positie van apothekers. We ontdekten dat het wel de elite, dat ze wel behoren tot de elite van de stad Dokkum. We kwamen maar een enkele keer tegen dat het bestaan van een apotheek sobertjes was. Zoals dat dan in het belastingcourier stond. Wat we ook zagen is dat zij wel bepaalde locaties in Dokkum hebben waar ze neerstreken. Wat je tegenwoordig de AA-locaties noemt, dus de Grote Breedstraat, hier bij de Zijl. Daar door de eeuwen heen zie je wel dat ze zich daar heel vaak vestigden. Lisette Meindertsma die onderzoek naar de apothekerskiedenis in Dokkum. En daar blikte genoeg informatie te wezen. Het is eigenlijk een uitvloeisel van een artikel wat ik geschreven heb voor de Sneuper. De Sneuper, dit kwartaalblad van de Historische Vereniging Noordoost-Friesland. Dat ging over de Dokkumer apotheker Frans Postuma. En toen ik daar onderzoek naar deed, toen had ik zoveel informatie over dat ik zei van ik kan er wel een boek over schrijven. Waarop iemand zei van waarom doe je dat wel niet? De schrijfster is grutskop haar boek dat vreed uitjoen wordt. Ik bedoel, je werkt er heel lang aan en je ziet natuurlijk elke keer allemaal opgemaakte stukjes. Maar op het moment dat het dan klaar is en je hebt het voor de eerste keer in handen, dan is dat wel heel bijzonder. Ja, ik was wel trots. En ik heb nog een moeder van 95, die heb ik het boek ook laten zien. En die zei ook van, nou, ik ben trots op je. Dat vond ik heel leuk. Ja.